Niet lachen. عايز ارتب وانت بيبرم. اوه Pô, lekker. Hoe kan je het in Daxi? Yo, dank je dus. Dag yo. How are you doing today? Okay. Je gaat niet iets er weg, man. Kom je dat? Nou, ik kan niet tegen goed intellect zijn, weet het. Mooi. Hij wordt dus een sterke. Moet eraan. Oh, Sas may baro. Nee, joh. kom. Mijn hart begint te gaan. Ay, oy, bakit ano dyan? Mahal, mahal, di man kuha ka magod kuma. I don't want to do it. Guys, it's not that bad. Okay, try. Don't voel lang. Ay, get it to me. Kom. Ooh. Ik voel het een jong bericht vanuit je. Ik voel mijn keel gaat te drinken. Het gaat erger. Kom nou een keer. Ik voel zo mijn keel gaat te drinken. Toe. Met more water. Kom. Another. Daw niet maar in water drinken, nee. Kijk, eerst ook. Wat is die kakkerkoeken zijn, Jouw man? moeder lampen op. Ga je uur, wat is dit? Of moet hij aan elkaar? Oh, je baan. Ik voel het. Ik voel het doen, guys.